De Heer klopt aan de deur. Hoe klopt hij dan? Welke manier gebruikt de Heer om op de deur te kloppen? Vandaag zijn we naar u gekomen om de woorden van de Heilige Geest naar de kerk te brengen. Woorden gesproken door de Heilige Geest aan de kerken? Laat horen. Almachtige God zegt, omdat we de voetafdrukken van God zoeken, behoren we op zoek te gaan naar Gods wil en naar Gods woorden en naar zijn uitspraken. Want overal waar er nieuwe woorden door God worden gesproken, daar is de stem van God. Dominee Gia, moeten we er niet op letten ook te luisteren naar de stem van de Heer? Als bliksem uit het oosten werkelijk de verschijning en het werk van de Heer is en we niet luisteren, missen we de kans om de komst van de Heer te verwelkomen dan niet? Terwijl we wachten op de komst van de Heer, moeten we dicht bij de Bijbel blijven. Het is niet nodig om te luisteren of God spreekt. Zuster Yang, als de mensen van bliksem uit het oosten weer aan je deur komen, doe in elk geval niet de deur open. Van de dominees en ouderlingen mag ik u niet ontvangen. U moet gaan. Of we nu wel of niet in het hemelse koninkrijk komen, ons geloof vraagt dat we het werk van de Heer van de laatste dagen aanvaarden. Ik voel dat de prediking van bliksem uit het oosten de waarheid in zich draagt. We moeten het onderzoeken. Maar laat ons niet meer tegenhouden door de dominee en een ouderling. Zo'n belangrijke kwestie. Waarom wil je de dominee en een ouderling volgen? Ik denk dat het belangrijk is om meer van Gods woorden te horen. Om de stem van God te horen, moeten we met hart en ziel luisteren. Gelijkgestemden begrijpen elkaar makkelijk. De woorden van God zijn de waarheid. Ze hebben kracht en gezag. Mensen met hart en geest kunnen het zeker voelen. Almachtige God zegt, als God deze keer vlees wordt, is het zijn werk om zijn gezindheid uit te drukken. In de eerste plaats door tuchtiging en oordeel. Met dit als basis brengt hij meer waarheid tot de mens. Laat hij meer manieren zien om dingen in de praktijk te brengen. En zo bereikt hij zijn doel om de mens te overwinnen en te redden van zijn verdorven gezindheid. Dit is de achtergrond van het werk van God in het tijdperk van het koninkrijk. Amen. Het werk van God is zo authentiek, zo praktisch. Ja, ja. Dus zij die de stem van God kunnen horen, hebben de tweede komst van de Heer meegemaakt en zijn opgenomen voor de troon van God. Deze mensen zijn de wijze maagden, de fortuinlijkste onder de mensen. Pas nu kan ik zien hoe God mensen blijft sturen om aan te kloppen bij elke persoon die verlangt naar Gods verschijning. Waar ze de woorden van Almachtige God verspreiden en ervoor getuigen en zo de deur van mijn hart geopend hebben. Waardoor ik in staat was de stem van de Heer te horen. Wij danken voor de redding door Almachtige God.